Hanneke, wat doe jij? Nou, ik ben een hele mooie bodydecor een beetje aan het nog mooier maken met mooie details. Met hele mooie bloemen. Hele mooie bloemen van Decorum. En Madiba. Uiteraard. En hele mooie trosrozen. Van Interplant. Weet ik zo niet. En ook van Decorum. Ik heb ook heel erg mooie materialen verwerkt. Zoals delen van planten. Deze mooie Egeveria's van Winco. Maar ook deze hele mooie Kalangewee. Vetplantjes. De blaadjes ervan zijn heel sterk, blijven heel lang goed zonder water. En er zitten ook hele mooie wortels in van heel plant. Dus ik komen hier een beetje doorheen. En het is een beetje een winterthema, dit evenement waar het voor is. Dus het is een beetje een winters gevoel. Daarom ook eigenlijk een beetje van die houten soort sneeuwsterren erin verwerkt. En heel veel mooie details met allemaal verschillende soorten bloemen. Mooie orchideeën van Duinhoven. Maar een paar materialen, dus een hele mooie mix van allemaal soorten materialen. En een hele hoop details, want ik hou van details. Mooie techniekjes erin. En een mooie basis die je wel weer kan hergebruiken. Maar vooralsnog maakt je nog wel even goed, denk ik. Hi Varia, welcome to our shop. So we have Interplant showroom here. We have a nice presentation of Interplant roses arranged in different color gradients. See, from soft colors to reds. And then here we have beautiful red flowers with roses and a nice Christmas inspired decoration. And here we have some different bridal colors and color gradients. From soft to more strong ones. And we have a candy shop with hashtags with yellows and Yeah, pinks. wonderful. Yeah, wonderful. Thank you, Katja.